De Castelli Felicissimo 3, dus de derde generatie al. Met klein Italiaans accent natuurlijk van deze Italiaanse kledingmaker. Voor de rest zwarte fietsbroek met de Kiss Air 7, zal ik zo even laten zien. Met twee Castelli schorpioentjes achter op je benen. En twee dikke reflecterende strips. Dat valt echt wel goed op. Althans, natuurlijk, je moet natuurlijk wel fietsverlichting hebben. Maar zeg maar met autoverlichting achterop je, dan zien ze dit wel echt. Ook hier. Dat is op zich al het vermelde waard. Hier staat dus dat Castelli. Maar dat is ook tevens het ritje. Dat is een open rit. Dat is op zich wel grappig om te zien. Dan rit je dus echt door de naam heen. Maar als je hem dan weer dicht ritst, dan zie je de rits totaal niet zitten. Dat vond ik zelf al een grappig accent. Aan de binnenzijde overigens zit in zeg maar, de tekst Castelli. Dit is siliconen, dus dat blijft goed op zijn plek zitten dan, zeg maar. Nou, nog even de zeem. Belangrijkste. Het laatste. Als laatste, of het belangrijkste als laatste. De Kiss Air zeem met verschillende diktes. Natuurlijk, ja, er is eigenlijk heel veel gezegd en over geschreven. En gewoon super comfortabele zeem. Zonder naden, althans op het zitvlak. En ja, ik denk toch wel één van de beste zeemen op de markt. Maar dat is mijn mening. Je ziet hier ook nog de stof. Hè? Dus het is geen hele dunne stof. Het is echt wel echt voor als het wat kouder is. Zo'n dikke, lekker lange fietsbroek van ze. En voor de rest, qua passing, heeft hij een mooie lage uitsneden op de rug. Dus ook de gaatjesstof. Mocht je er meer over willen weten, je ziet het op YouTube, zal ik de link onder de video zetten.